veel verbazing van, oh, kan die dit en kan die dat en dat materiaal. Dus heel enthousiast, echt heel enthousiast ook. Met open mond staan ze ook te kijken van hetgeen wat zij ontwerpen. Wordt dan in één keer iets heel moois, normaal gesproken ontwerpen ze wat met een tekening en dat wordt dan gefiguurzaagd. Daar waren ze al blij mee van, oh, ik kan met hout werken, oh, ik kan dit, ik kan dat. Nu is het veel leuker, omdat ze dus ook meer kunnen doen met Illustrator. Ook een daadwerkelijk ontwerp door de lasersnijder laten uitsnijden of graveren. En dat vinden ze helemaal geweldig. We zijn nog in die fase dat mensen er steeds meer gebruik van gaan maken. Het ziet er allemaal veel professioneler uit. Ik ben Esther van Kleef en ik werk bij Rijn IJssel als praktijkinstructeur. In de grafische werkplaats en ook in de werkplaats waar er veel met hout wordt gewerkt. We hebben verschillende opleidingen richtingen creatieve industrie en techniek. Maar ik werk voor de creatieve industrie. En we werken dus met verschillende opleidingen art and design, interieur design en human technology en vormgeving ruimtelijke presentatie. Alles wordt nog steeds wel met figuurzagen gedaan of met een lintzaag, decoupeerzaag. Dat is toch net niet het gewenste resultaat wat men wil behalen als je het hebt over eindexamens. Dat is een heel groot voordeel dat we nu in de laser hebben. De creativiteit zit hem in de student en de lezer die kan het maken en dat is een hele fijne combinatie. Altijd te woord staan, altijd vriendelijk te woord staan is eigenlijk nummer 1 bij BRM, wat ik zo heb begrepen, want ik heb nooit het gevoel gehad dat ik overbodig belde. Want soms belde ik wel 2 keer per dag als ik ergens niet uitkwam. Dan denk ik, oeh, dan moet ik alweer bellen. Maar dat is geen probleem. Want dat is echt wel iets waarvan ik zeg van, jeetje, dat zijn heel veel geduld. Dat moet ook haast wel. Ja, dat is serieus. De expositie die we nu hebben, daar kun je ook zien wat de resultaten zijn van het lezen. En ik zit dit jaar in mijn examenjaar. Ik heb voor als examenopdracht een etalagekast moeten ontwerpen. En dat was voor de Bakbar. En de Bakbar is een winkel in het Modekwartier in Arnhem. En dit is mijn ontwerp. En daarvoor heb ik ook gebruik gemaakt van de lasersnijder die we op school hebben. En dat heeft me heel veel tijd bespaard. En dit is het ontwerp wat ik heb laten maken door het lasersnijden. Eigenlijk heel simpel, maar met de figuurzaag op school met mijn hand was het nooit zo netjes geworden.